Het is hier een hele mooie wedstrijd. Het is een prachtig dynamisch veld. In de eerste 20 bekijkt zijn er een aantal R5. We zijn met 6 Porsches. Dus het gaat een mooie wedstrijd worden. Het zal moeilijk worden en de condities zijn niet echt voor over de Porsche. Maar ja, we zien wel. We gaan er proberen van toch een mooi resultaat van te maken. Het is eigenlijk maar de laatste proef dat ik zelf voelde dat de notas op tijd kwamen en dat we zo een beetje op elkaar afgestemd waren. De eerste twee KP's kon ik absoluut niet mee met de notes en moest hij remmen en gas inhouden. Het verbetert. Ik denk op het einde van de dag dat het heel goed zou moeten komen. Het is machtig om met 5 van deze machines aan de start te staan. En het is een leuk gewicht met Tim. Ik denk dat Tim misschien wel de snelste is in wereldwijd die met een Porsche rallyauto overweg kan. Dus het is leuk dat we af en toe in de buurt zitten. Ja, je bent toch competitief, hè? Maar je wil het uiteraard heel houden. Maar als het zo'n leuke strijd is, dan kan er altijd nog een tandje bij. Kevin heeft nadeel dat hij nog geen ervaring heeft, of te weinig, of bijna geen ervaring met een auto. Dus ik wel, dus ik heb het wel het voordeel. Maar bon, Kevin begint ervaring te krijgen en nu begint hij wel ook. We draaien 10 keer trager, het komt rapper. Dus de strijd is goed, maar ik heb nooit op een showproef op een rally deftig gepresteerd en hier terug weer niet. Gisteren zijn we rond te gaan, daar juist ook terug rond. Dus dat stuk alleen verliezen we al 30 seconden. Dus we staan er nu nog een 16-8 achter Kevin, maar ik denk niet dat het zal lukken voor taal. Want hij begint de auto beter en beter te kennen, dus hij begint altijd maar sterker en sterker te rijden. Dus, maar het is wel intens, het is leuk, het is vriendschap, het is plezant. We zijn 7 en 8 met Kevin hier. Serieus kaliber aan de start bij de Porsche. Nee, echt wel ongelooflijk content. We hebben op 10 van de seconde met elkaar gestreden. Dus we hebben in het algemeen een zeer mooie tijd gedraaid, zowel Kevin als ik. Dus nee, we zijn ongelooflijk tevreden. Ja, het was een fantastisch rally. Ik heb veel plezier gehad, veel gelacht. Maar het was moeilijk deze morgen. Het was heel glattig. Interessant, maar ik heb geen risico genomen. Veel plezier. En kijk, alle Porsches zijn hier. En, iedereen is tevreden, voilà.